mi weri nyam pepreblat, mi weri nyam postring, mi mo fo ab klasse no de. Die mi grokong, mi nyam pina dat ik ba, en mi abib chino no de. Wij moeten de toekomst van onze kinderen verzekeren en onder deze omstandigheden gaat het niet werken. Als die regering wil dat we teruggaan naar onze werkplek, dan moeten ze ons een 600% verhoging geven. Elk jaar loononderhandelingen. En ik wil een salaris gebaseerd, gedollariseerd op basis van die centrale bankkoers. Dat kunnen we praten. Ja. Ik ben al moe. Ik kom niet uit. Niet eens zo 100 euro. Dit is wat barkie euro mineki zwamong. En dat is mijn huurhuis gelijk aan mijn salaris. Ik wil een hypotheek nemen. Want nu bouw ik onze machawayari. Dan ben ik maar tekwa hypotheek. Want mijn salaris is niet eens 100 euro waard. We zijn moe en we willen Brunswijk niet hebben. Voor alles dat de regering aangaat. Stuur die man Brunswijk. Laat Satoki komen. Ja, joh, dat het volk dat je Brunswijk nafkomt. Satoki moest komen. Niet de VP, maar de minister-president. Hoe kunt u het volk verzekeren dat dit geen politieke motieven heeft? Het heeft absoluut geen politieke motieven als mensen langer dan 10 jaar wachten om bevorderd te worden. Mensen wachten op hun resoluties, waarnemingstoelages. Mannen lopen rond met 2 en 3 sterren, maar krijgen het salaris van onderinspecteur. Die resoluties zitten elke keer spaak, toch? Wat voor politiek heeft dat te maken? Het heeft te maken met de politiek van onze zak. Een liter olie kost 48 SRD, een bosje kaisoi 25. Hoe wil je dat die politieman zijn werk naar behoren gaat doen en hij verdient ongeveer 100 tot 90 euro? Dat gaat niet werken in dit land. Dan moet de politie die rechtsorde, die staat moet beschermen. Toch? Hoe gaan we dat doen? Hoe gaan we overleven? We steven een recht af op een situatie als Venezuela straks. Mensen, ik heb dan net tot de politie gesproken. If no man no café zo kotakauno, alla dewe konja, telek kotakauno. Hey, lockdown of geen lockdown, Oeja! Strijd! We blijven voor nu precies hier. Naar Unicongre. We hebben geen IMF nodig. Er zijn andere mogelijkheden, toch, om de buitenlandse schulden te betalen. We hebben genoeg olievoorraden. Ga op een andere manier, ga die leningen herschikken. Hervorm het belastingssysteem. Je hebt parlementariërs die hier zitten in het Huis van het Volk. Die 75.000 hectare hebben aan grond. Verhoog die grondhuurbelasting, concessierechten. Daar moet je het geld gaan halen, niet bij de werkende klasse. We zijn moe. Dus dan ga je dit krijgen, emotionele burgers, gefrustreerde burgers, boze burgers. En boze burgers kan je niet gemakkelijk in toom houden. Dus dit moest de VP verwachten, dit moest de president verwachten, dit moest ieder verwachten. Want zij hebben geen relatie met de bevolking. Sabi, dus mek de mannen toe, de mannen bij Sabi, ze hebben ook niet dat idee. De bevolking is kwaad en dat laten ze nu blijven hier. Dus if de mannen komt idee, komen we elke dag hier, lockdown of geen lockdown. Lockdown of geen lockdown, we zijn hier elke dag. En natuurlijk is Kotoro.com hier ook. We pikken dit niet. We willen geen IMF. Die koers is veel te hoog. Nederland stuurt AstraZeneca, die afgekeurd is, naar Suriname toe. Als wat ziet Nederland Suriname? Op rotte met die handel. Gelul. Dankjewel. Maar heeft de politiebond met de werkgever gesproken, met name de minister van Justitie en Politie? Meneer, we hebben het over gesproken, we hebben brieven gestuurd, moties per deur, want dat is explode. Hij kan niet zeggen dat hij die dingen niet heeft gehad. Hij heeft die beleefdheid nooit opgebracht om te reageren op die dingen. Elke keer moet het heten dat ze bezig zijn met onderhandelingen, dat ze bezig zijn te werken, gestadig wordt er gewerkt. En we wachten vanaf oktober vorig jaar, oktober 2020. We zijn die situatie zat, we worden niet serieus genomen. En we geven de mensen een teken dat we ook die situatie zat zijn, we gaan niet langer wachten. En als we dit elke dag moeten doen, dan gaan we het elke dag doen. Oké, een icoon van Paramaribo, onze verzetstrijder is P, man van de straat. Man van de straat, je hebt je zegje gedaan verleden. De Mapuri van straat, fuego na ngay. Ja, ik hoor rustig, luisteraars. Mijn mag lee. Alles meisje, een politiek systeem in Akondre, tak na klasse justitie, tak nono. Toch? Vanuit de zijde voor de regering, toch? Sma mag beledigen, sma mag bedreigen. Maar op het moment dat je het taki, je komt op je volk, ja toch? Dan PG je potwang, opsporen bevoegdheid. Want opsporen bevel tak, Amam Zroto. Ze zeggen dat de mij put een lockdown
tap de rivier, hè? Waarom is het hier aan een total lockdown op Suriname rivier? De mij pota lockdown die de afvallig teken, voor potu onder druk. Maar zijde buitenland, ik kon naar Kondrija, ik brok ook naar Siki. De mij kan wel Siki in Kondre, de grenzen er op. Die grenzen worden niet dicht. Maar samen vindt zo vreemd van hier op spoor en bevel. Die inspecteur tegen mij, de man tegen mij taki, zei dat 16 april. Ja, zei dat 16 april op spoor en bevel. Maar mijn foto is KTV en ik Koranti. Wan groep scout en wat kan mijn foto? Nanga sa ude bezig in een country. Ja, uit eigen durf. Misdrijf waka go met de man. Omdat no man is het tucha. Misdrijf waka go met de man. Ja, mina zo mide. Ja toch? Wis no man misut na wan konstrevi. Mi ego melde mi an mina tef scout to. Maar dat soort grond de hoor je aan. De man dat mi beledig dat mi bedreig. Zo mij beledig dan. Ade ma wam sabi. Asa ko go voor. To clown. Gimina to clown et draai kontre. Even tak over de toeklon word je aangehouden. Dus met andere woorden, over het probleem naar de inhoud binnenland, ja, maar het wordt van buiten naar binnen toegebracht. Ja, het wordt naar buiten van binnen gebracht. En dat is gewoon omdat de mannen bewaakt de natuurlijke grenzen. Ja man. Dat je bedoelt toch? Ja, dat me bedoel je. Dus dan met die in Lukutaki, afgezet met Ekong, de me portfolio onder druk. Maar wij als Surinamer, we hebben altijd vrijheid. We zijn sinds ateng umopo uit aslafoting. Aslafoting umopo ena aslafoting sinds omen 80 zo. Ja. Maar no instanties no de ina kondreja pe afolok kango beklacht de man. No, ja toch want de man leja volk toch. De man mes leja volk toch. Pe ala de investeerders de. Pe ala de diaspora containers na de money sabokong. Ja toch na de Matif Chan. Toch, denk familie Brunswijk, rovers, de matief denk, de man pot tapos. Ja toch? En als je erover praat, ja toch? Denk de tamima also de man compromis wagi er was. De politie is nog bezig met het onderzoek. Oké. Zo taki. Word je aangehouden. Oké, dus je bent aangehouden op belediging? Dat naar de man sabi. Nou, hoe lang is het onvast aan dat je dan? De man hoort me VVD zomaar. VVD? De man hoort me VVD apres saka. In de VVD zat de man hoort me om een zand vinden plaats. Jij was aan more of de container tori. Jij was aan more of de Haitian. Jij was aan more of kane van beetje cocaïne te vinden bij. Zo zullen je mij leiden volk af. Een stelletje criminelen. Zo zo abani mine vreft dat ging. Ze mogen me weer opsluiten. Ja. Want die altijd jolusu. Zolang je vet waar rechtvaardig strijd, jolusu. Mine vet die nog een partij. Desmaf me in een binnenland. Ja toch? Ja. De man dat aan een VP, aan veel problemen. Desma in een binnenland is dit nou. Desma in een binnenland is dit weet ik me grap. Nou, ben ik grap. Want ze gaan lezen naar bijna 500 kolu. Want pakje bouw toen nou naar bijna 3 barki. Dan nog gaat hem timties aan het. Alle keren die is de bewust voor orders maar in een binnenland. Achterbaka, qua ontwikkeling, qua alasani. Dat de boy kan foto kon voeren, dan ga je weer een groep agenten hebben toch, geselecteerd, tierblakaman. That's what. That's what. Omloku dat alasan sambe legu uit, ik kom. De man die na gebruik de mij gebruik abob, leg een zadel voor een boerici. Dat de man door ook bij de man door. Dat de man loes Brunswijk trouwen. Maar dat anomalie. Isabi, de man dat tegen jou een kes je een schermes. Hij kot alasay. Na een jaar. Maar nou, de mij kan gewoon zo druk en gide afvallen tegen. Pe a lockdown, zij poti tegen afvallen. Waarom zijn die grenzen open? Oké, dus u vindt dat lockdown wordt misbruikt. Wat dan moet je doen om hem te doen. Ja, dankjewel. Hij moet nu weg. Want wie moet weg? Wie is Chan en Brunswijk, beide mensen liegen. Ze moeten weg. Ze zeggen, een paar jaar geleden, Bouta nog ben Boonta, de Bekwatakstraat die weg met Chan. Nee, weg met Bouta toch? En zo, weg met IMF. Vandaag, Atafra draait toch? Je bent nu aan de macht, toch? Vandaag aan de dag wat gebeurt nu, de Sems maar die pot you know no de. Ik beledig you know no de. If jou wel man, you know weer koto, dan kom je hier staan. Kom je het volk toespreken. Maar nou dat je weer wat koto Chan. Oké, dus meneer Chan weer wat koto, wat aan de deur of fuko. Maar zomaar voor de
hoogwaardigheidsbekleders door dan? We hebben de liggende vicepresident net gezien. Dus die kwam weer met zijn fabeltjes. We hebben meneer dingen gezien daarnet. Marinus B. We hebben dingen gezien, die van de NDP, die van die keer, ik ben zijn naam vergeten. Die was erbij en ik zag meneer Sang, zag ik hier een ex-DNA-leader, een paar heb ik gezien. Kijk de koers. De koers is vandaag 21. Nono de tegen gebroken aan straat 25. Het kan toch niet? En nog kan. Ik praat in een awamang. Dat tamang gue alibi zonder ososani. Een nieuw man zei kon, om de capabel. Hoe je bij is, kasi no kasto na nga nieuw man oso. Maar dat zei de jaren Oeroman dan? Arki, de Oeroman mek foutjes in Engwe. Maar te jette kan nieuw wanko. Ino kate ke koina oso da ala de je denki no mo. Efa Oeroman do agwanga eskas. An Euroko, an nieuw man taka is een yang struggle voor potwa nieuw eskas. Maar nieuw man zijn kon, atjara eskas kon. Meneer, en ook wanga eskas, ganga erik kafloer van eskas no de. Ala motor. Ja, en eskas wangu a her vloer gwe mee. Jawel. Dankjewel ma. Areis emers mi. Areis emers mi bedraaien tapu da mes donen tapu no. Ik ben onder de indruk, shoot. Wie slaapt in de democratie, wordt wakker in de dictatuur.